Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcast riegen over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie en welkom bij Zilveren Wetter. Een riege oer de klassieke muziek in en uit Friesland wij. Geerstalling Beert Oosterhaven die het vaak te gast is en praat over bluesmuziek en popmuziek. Maar in dit geval geven wij in een aantal afleverings de klassieke muziek uit deze provincie in ieder geval het verhaal daarvan vertellen en we litten de muziek ook jaren. Beert, welkom. Mooi dat je erbij bent en het verhaal vertellen worst. Op wat voor periode gaan we het eigenlijk, waar we uw verhaal doen vertellen gaan? Nou, uw verhaal, Willem, die rennen van zeg maar 1550 en Jorte Daita. Dan hebben we het over 450 hier klassieke muziek, de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Waarom net jeder? Waarom je begon? Nou, omdat van die periode is eigenlijk geen muziek verslaan. En in elk geval net dat het in Noorderskreis vind ik is wat ze variëteit spelen. En er ben wel brand dat je zegt, nou dat moet het ongeveer west hebben. Maar ik moet dus muziek jaren en dan moet er ik opname van hebben. En dan moet er eigenlijk bladmuziek onder een grondslag lezen. En dat begint zo'n beetje na 1550. En dat is dan zo'n beetje het bed Erik van Vredeman. Als je op popmuziek gaat, kun je best zeggen dat Friesland een hele muzikale provincie is. Ik met de korpsen van Tjeburg. Hoe zit het met de klassieke muziek? Kunnen we Friesland als klassieke provincie bezien? Nou, dat is eigenlijk heel apart. Ik vind eigenlijk dat dat Wossa is. Alleen daar hebben we hele periode geweest. Dat is heel meer wat vind ik is uit die tijd. Maar als de begintijd heeft, werd we het nog een jaar hebben zullen. Dat is een hele soort eigenlijk uit. Daar kan ik heel veel over vertellen. Maar dan binnen de bepaalde perioden, zoals de 18e eeuw, 19e eeuw, dan wordt het al even wat minder. En dan later, zeg maar, na 1900, dan komt er weer dan zit ik al in de moderne klassieke muziek, zeg maar dan komt er een hele soort. En dan ben er een hele soort Friese componisten die dat waan horen. Maar het mooiste van wat wij dan nou klassieke muziek nemen. Maar dat hele verhaal, dat wil ik graag vertellen. Wie er iets van, wil je het Tjeburg in het Engelse muziek zien onwijzig of net? Ja, wees, want je... wat we nodig hebben zullen, de 17e eeuw, dat weer de opkomst van Ljouwert als stad. En als zo'n stad opkomt, dat houdt ons vooral in dat keerpleur en zo, dat die hield mooi en dat die bepaald tijd tijd hebben om dingen, om wat om cultuur te doen. En die hier dan op een gegeven tijd ik muziekmaster zien. En die worden vaak voor het hele muziekleven in de stad inzet. En dan ontstaat er dus een bepaalde muziekcultuur. En dat heeft dus dat kan ik vertellen, om het hof van Anne van Hannover heen, hier in Ljouwert. Daar weer een hele muziekcultuur. En daar zit wat ik wie het over hebben. Hoe muziek sprutsen. We hier mij een prachtig mooi stuk muziek. Met de titel Londenstein. Ja, Willem Londenstein, dat is een van de melodijen die Jan Jansson startte. En wij zullen het verderop in dit programma over hem hebben. Fascineert het boek Friese Lusthof uit 1621 uit Engeland wil hellen. Het noemen dat we toch kameraden trajectine spelen op blokfluit, citer en gamba. En ik heb het noemen kezen voor deze regio klassieke muziek in en uit Friesland, omdat het exemplarisch is voor de invloeden uit Engeland en Schotland die er de eeuwen terug west hebben. Dat kan mooi omdat de Friese verzeld zeevaarders wienen en Engeland en Schotland vaak bezochten. Nou, die Jan Jansson starter, hoe wij het zaast hebben zullen, wie van Engels komen af. Daarom ik die naam starter. Gisbert Japeks, hoe wij het ik hebben zullen, hier intensieve contacten met de Engelse taalgeleerde Franciscus Junius. En Anna van Hannover, ik neemde haar al, dat weer een prinses van Oranje en de vrouw van Willem IV, de prins van Oranje, die in de 18e eeuw in het stadhoudelijk hof in Ljouwert woonde. Dat is nou een Fletcher Hotel. En zij kwam als koningsdochter uit Engeland. Onder het Engelse koninklijk hof hier ze muziekles van net iemand minder als Georg Friedrich Händel. Dus werd die Engelse connectie.
liedecomponist Bouke Ornes Visser zijn familie hier uit Heegwij fortuin maken met de inhandel op Londen. En ik, Paulus Volkensma van Ouderboorn, leert hem in de 20e eeuw inspireren door Engelse thema's. Nou, naar de titel van het programma, de Zuiderzee, maar ook de Waadzee, de Noordzee en het kanaal richting Engeland, daar hebben we Engeland weer, die konen en kinderen krijgen als de Friese marren balsturig wijzen om doorheen te varen als er een soort wind stier. Maar de betiden ik mooi blakstil, zonder een fout, om samen te zeggen, bijlezen. En in het laatste geval liep het wetter wel van zilver. En daarom de titel van deze regen doorneemt dus zilveren wetter, maar het lid wordt het jetter ik bij, het zilveren wetter. En nou een tekst van Boukje Wietsma, die in 1994 van sopraan en piano prachtig op muziek zet is door Johan de Wit. En die zijn persoon en werk worden verderop in deze regen ook behandelen. En muziek, Willem, dat is van mij als het zilveren wetter. Muziek kan namelijk onder een oervlakte blinken en mooi verstillen wijzen als zilver. Maar er zit vaak ook een diepe onderlaag onder, of een dieper boeien. En muziek kan ik heftig tekeer gaan, als de zee bij Stwarmwaar. Nou, al die zaken komen in deze riege muziekprogramma's op het alimент. En wij doen dat aan de hand van het werk, en om maar even op je vraag voor om te komen, het begin, van 24 componisten en of liedtekstschrijvers. En zo'n tekstschrijvers die de Friese geschiedenis joegen namelijk bij haar tekst aan op hokker wijze of die zongen worden konden. En aanstellen we dat ongeende werk van Jan Jansson Starter en Gisbert Japik behandelen. Maar, Willem, wij beginnen deze riege met het werk van iemand die het eerst en meest componist wie, namelijk Jacques Vredeman. Waar wie die man? En trouwens, hij klinkt net heel Fries, hè, die naam? Nee, daar is heel veel gelijk hoor. Maar wat ik verder ging op de nieuwsgierige persoon Jacques Vredeman. Nou eerst, omdat dit zelfs een muziekprogramma is, een kwarte compositie van zijn hand. En die werd uitgevoerd door het kwartet Capella Frisië onder leiding van Gerben van der Veen. Het stuk had als titel Paatke mis zweerte leef, nu paierke nu. Jo harken naar het noemer Patkemi, Suite Leef, ik het goed uitspreek, Beert Oosterhaven. Ja, een mooi stuk. En past precies in deze riege, hè? Ja, maar Willem, voelde ik wat op aan de taal van dit nummer? Nou, ik kreeg haast het idee wat Fries weer, maar... ja, het klinkt heel anders als Jote Dag, hè, maar het wie in het Friesk en wel in het Friesk van de 16e eeuw. In het Friesk van Jote Dag zongen wij zeggen, jou mij een tuut leefde, doch het no leefde no. Dat is de Joodse oorzetting van dit Midfriesk uit de 16e eeuw. Eigenlijk, het zit hartstikke in het Oud-Friesk om. We hadden ook die Vredeman. Hoe kwam hij bij het Fries dan? Jawel, ik zal het eens uitlezen, want ik wil nou eerst eigenlijk het verhaal van Jacques Vredeman vertellen en zijn tijd en zijn komen naar Friesland. En dat gaat zo. Het is aardig wis dat Jacques Vredeman de groenlezer is van het Ljouwter en daarmee het Frieske renaissance muziekleven.
De Renaissance werd als tijd meestal onjong tussen 1400 en 1600. In die tijd is er een opbloei van alle kunsten in Europa, dus ook van de muziek. Renaissance betekent letterlijk verbetten. De klassieke Griekse en Romeinse verhaal werd jongen als cultureel ideaal. Kunsters en wetenschappers willen de donkere middeleeuwen dat de conservatieve macht van het kerken de vooruitgang van de cultuur in het zien houden verjitten. Er mag in de Renaissance ook weer genieten worden van mooie muziek. De adel en oren voornamelijk hebben graag kunstners en muzici om haar heen als ze aan een grote feestmaal zitten. En zowel de geestelijke als de vrouwelijke muziek bloeien. En den jonken wordt de instrumentale muziek in de Renaissance heel iets wichtiger. Het is welk de gouden eeuw van de lute, de luid, zoals ze het Holland zeggen. Wij zullen van dat instrument verderop in deze riegen nog het in een oor jaren. De polyfonie, Willem, dat is de meerstemmigheid, die wordt een graag tappaste compositiestijl, vooral in de vocale muziek. Maar de muzieknotatie ontwikkelt hem verder. Dat zorgt mooi het opkomen van de boekdrukkunst voor een grote distributie van kunstmuziek in Europa. Componisten uit meerdere landen kunnen dus kennis nemen van een waas werken. En wichtige Europese componisten in de Renaissance binnen zoeken als Depré, Palestrina, Birth en Dowland. En in Friesland dus vooral Jacques Vredeman. En wij hadden al een compositie op een Friese tekst van hem. En Jacques Vredeman weer de opvolger van 3 jerdere songmasters in Ljouwert, die wij in de archieven waarom vinden kennen. De eerste wie Arend Quirijns, die wie van 1558 tot 1580 burger van Ljouwert. Daarna kwam Pieter Ledent, van wat behalve zijn naam en functie verder niet bekend is. En daarna Cornelis de Bourgo. En die Cornelis de Bourgo wie net samen een zangmeester binnen Leeuwarden. Zat er notières dit? Nee, als collega van de verneemde componist Orlando di Lasso, die leefde van 1532 tot 1594, reiziger in 1566 in die zijn zelfskip namelijk mooi van Antwerpen naar de verneemde hofkapel van Albrecht V te München. Zijn naam, de Bourgo dus, komt voor als een van de kantorers van die kapel in de jaren 1568, 1569 en 1570. Maar nou waarom naar Vredeman? Want om 1588 kwam een jonge man uit het zuiden naar Ljouwert. Het wie Jacques, hij schreef hem zonder de C, Vredeman. Hij weer nu alle gedachten de zoon van een verneemde architect Hans Vredeman, die in 1527 te Ljouwert binnen wie en dit later naar Mechelen in het zuidelijke Nederland ging, dat er de tanname, mag ik zeggen, de Vries kregen. En dat kwam zelfs omdat er uit Friesland kwam. Zijn naam had nog lang terugklonken in die van de Lettere Kunstacademie hier in Ljouwert, Vredeman de Vries. Hans Vredeman de Vries, zijn zoon Jacques, kreeg in 1589 te Ljouwert burgerrecht. Hij is dan 30 jaar oud en maar dus in 1558 of 1559 binnenwezen. Nu alle gedachten in Mechelen, want in dat plak komt zijn naam in de stadsrekkers voor als koraal. Dat betekent koorknaap, aan de Sint-Rombouts-kathedraal. Tussentijds moet er ook nog in Antwerpen te houden hebben, want bij zijn inschrijving in Ljouwert staat ongeveer komende van Antwerpen. Jacques Vredeman keerde in 1593 een huis aan Ierwal in Ljouwert en in 1606 en 1620 dochter hetzelfde nog eens aan een Spielmanstraat. Hij werd leider van het Collegium Musicorum, dat in 1593 of correct daarvoor opgericht is. In 1608 beneemt de gemeente van Ljouwert hem tot vastjonger in een grote of Jacobiner kerken en tot muziekleraar aan de Latijnse school in de grote kerkenstraat. Jacques Vredeman stierf in 1621, 62 jaar oud. In hetzelfde jaar versteert ook de grote Amsterdamse componist met waar Vredeman wel in contact stier, Jan Pieterszoon Zweelink. Nou, in het Ljouwerter muziekleven van de 16e begin 17e eeuw had Jacques Vredeman een tegenwichtig plakje genomen. In het
Krijgt neem de jaar 1608 joeg de Ljouwer Rie hem ek octrooi tijd Jaan van muzieklessen boeten de Latijnse school om. En in de inleiding van zijn muziektheoretisch werk Isagoge Musicae uit 1618 schreef er zelfs dat er door de gratie van de gemeenteriesleden in het ambt van muziekmaster over de jongheid beroepen is en dat het daarom dat boek in het licht brengt. Het krijgt neem de muziektheoretische werk, zeg maar leerboek Isagoge Musicae uit 1618, wie net de enige publicatie van Jacques Vredeman. In 1602 was zijn allerwichtigste publicatie afgeskind. Dat wie de liedebondel Musica Micella in 5 stemboeken, maar daarin 11 madrigalen op Italiaanse tekst, 14 chansons op Franse tekst en 11 villanellen op Friese tekst. En nu zijn wij dus bij het Friesk in het werk van Vredeman, dat wij correct het paardje met zweerteleef, nu paardje nu van jet hebben. Vredeman hier dus eer voor het taalgebied dat er in bedarren weer. En jet wij aas dit verhaal hoe Jacques Vredeman besluiten, maar naar alle gedachten het allerwichtigste, het alleroudste, mag ik zeggen, componiëre Friese liedje, nou eerst, om de renaissance uit Italië waar naar de lege landen komen is, een Italiaanse madrigaal. Dat is een meerstemmige vocale compositie op Raadske literaire tekst. In principe in de Loonstaal. Wij hartje weg naar het kwartet Capella Frisiae onder leiding van Germen van der Veen in Dona Belta Sopra Ogni Miravelli Scivin Biasmo. Het stuk Donna Belta Sopra Ogni Miraviglia Ciao
Vin Biasmo. Beert Oosterhaven, ook het goed uitsprek. Dat is het geweldig wel. Het klonk behoorlijk internationaal, mag ik zeggen. Ja, als succes wil dan snapte ik wel dat Vredeman een vakkundig componist was. Hij werkte net om een nog maar aan verschillende samenbond in zijn tijd. Want ze verschenen in 1608 werken van hem als maître musicien de la vie de Leeuwarden in het boek Livre septième de chansons vulgaires. En dat weer dus een boek dat ik zat als tweeling om mij werken. Dus Vredeman, wie wat dat onbelangrijk, net een soort van Einzelgänger die in Friesland. Hij heeft al hier contacten over de grens. Over de halve Frieske teksten in Vredeman zijn Musica Micella uit 1602. Dat in 2015 bij de Frieske Academie een hele nieuwe editie van verschijnd is. Er is nog wat nieuwsgierigs over te melden. Van die halve teksten van een Frieske villanel, dat zijn eigenlijk boertige liedjes, om in het Hollands te zeggen, werden al heel lang njochen bekend. Doet de Engelse taalgeleerde Franciscus Junius in de jaren 1646, 1648 bij Gisbert Japeks in Balzert op het Zietewier om onderzoek te doen naar het Oud-Fries in relatie tot het Oud-Engels, had er bij die gelegenheid 9 teksten voor een pad in Gisbert zijn Hoorsknecht meekregen waarom naar Engeland daar. En daar bereisden die teksten nou in de Bodleian Library in Oxford. Dat handschrift van Gisbert had in latere jaren vrij wat taalonderzoekers op het doel gebracht. Die schreeuwen de villanelle teksten aan Gisbert Japeks daar. Maar doet de Musica Micella in 1966 voor het eerst na de 17e eeuw waarom van waard, die blikken dat die teksten in 1602 al in die bondel stonden. En Gisbert Japeks weer pas een jaar later in 1603 bijna. Wat de wierendichter van de alve villanelle teksten in de Musica Micella is, kunnen wij alleen maar naar rieden. Vaak is het wel onnemelijk dat wij, wat het in de hand krijgen door Junius onbelangrijk denken moeten, aan Gisbert Japeks in zijn Witmassemer doet er daar van 1624 en 1637 squalmaster weer. Gisbert hier in Witmassem kunde aan het jaar van Alva, van waar het bekend is dat er een soort neigt aan literatuur en muziek hier. En die van Alva die kan een exemplaar van de Musica Micella in zijn bezit hebben en daar Gisbert Japeks van op een hicht stelt hebben. De villanellen uit de eerste helft van de 16e eeuw wien lieke zijn boertige liedjes, maar vrij wat roege en gaurus dubbelzinnige teksten. De muziek die erbij schreeuwen wordt, wie in de regel de eenvoudige kant het nooist. En al heel aan het eind van dit pad over Jack Vredeman nou nog een villanella uit zijn Musica Micella. In de uitvoering van Aad Bos, Rutger Dijkstra, Mariette Kruiswijk en Maria Nesse, oftewel de groep Capriol, is hier het misschien wel alleroudste componeerde Friestalige liedje Silk Deiris. Silk Deiris, do wist de wol, ja wol, sis lief. Waarom was het net leien, sis lief? Waarom was het net leien? Ik ben ommers oer als en bal, ik ben ommers oer als en bal. Het are zo hem echt bal vleien. Do wist de wol, ja wol, sis lief. Waarom was het net leien, sis lief? Waarom was het net leien? Silk do wist de wol, ja wol, sis lief. Waarom was het net leien, sis lief? Waarom was het net leien? Bin ommers oer als en bol, bin ommers oer als en bol. Het oor is zo heel mij
vleien. Bin arme soer als een bol, bin arme soer als een bol. Het oor is zo hip en met van vleien. Zulk tijd, ja, was is lief. Waarom was het net leien? Zes lief, waarom was het net leien? zulk tijd, ja, was is lief. Waarom was het net leien? Zes lief, waarom was het net leien? ben Wie alles hoor als een bol, wie alles hoor als een bol, door de voor de zee en leien. Wie alles hoor als een bol, wie alles hoor als een bol, door de voor de zee en leien. Van de groep Capriol, het nummer Silk Dij Rus uit de Nieuwe Nachtlieten. Ik zou haar zeggen, Beert, nou is het verhaal wel kleer, denk ik, hè, met die vredeman. Nog net heel lang Willem, want toch is gelijk. Maar wij zijn dus in die net heel lang klaar. Want Vredeman, die hier namelijk ook de muziekredactie van de liedteksten in Jan Jansson startersymbool Friese Lusthof, die het in 1621 verschijnde. En deze Jan Jansson starter, die waard in 1593 binnen in Londen, of in Amsterdam, dat is net heel veel wist, maar hij groeide op in Amsterdam. En zijn ouderen wienen, dat wordt duidelijk, van Engels kom over. In mei 1614 zette starter hem naar Wenen in Ljouwert, dat er boekhandelaar en uitjouwer waard. En met zijn meiwerken waard in 1617 de Rederijkerskamer Och mocht het reizen oprichten. En verskaten van het terug starterskreunde toneelstukken binnen terug die Rederijkerskamer opviert. Starter kreeg in die tijd ik kunde aan Jacques Vredeman. En onder meer dus de leider van het College Musicorum in die tijd. Likens niet correct zijn, kreeg Vredeman de muzikale redactie van startersymbool Friese Lusthof. En van drie wijzen uit die bundel is ontnota de oorsprong nog onduidelijk. Het luidt lijkt wat van de hoorn dat die wijzen toch Vredeman zelfs componeren binnen. De Friese Lusthof verschijnde likens zijn in 1621 en wel bij Dirk Pieterszoon Voskuil te Amsterdam. En wat wij met het boek in handen hebben, Willem, is de weerspiegeling van een Nederlandse cultuur uit de eerste decennia van de 17e eeuw. Een cultuur die een verwevenheid vertoont dat muziek en zang lieke wichtige motieven inbinnen als het zelfskippelijke. En de woorden die het zongen of declameren worden kennen, hier in dat weefsel haar een eigen plak, jonken alle oren treden. En behalve Nederlands broek de starter een paar keer het Friesk. En een voorbeeld van dat Friesk is te vinden in zijn lied Fries Pastorel, dat wij dadelijk jaren laten zingen. Toch zijn net makkelijke karakter slaagt het starter maar net om hem maatschappelijk omheen te werken en te settelen. Hij maakt het schulden, raakt het failliet, schroot hem in 1620 in als student in Francië, maar is in 1622 alweer in Amsterdam. Een schofke letter in Haas, dat de piepmaker van professie is, en sterft uiteindelijk als militair in het leger van de Duitse greve Ernst von Mansfeld in september 1626 in Eerst-Europa deun bij de Hongaarse grens. In zijn Harje-kolom van 22 september 2004 in de Ljouwerter Kranten neemt Pieter de Groot Jan Jansson Starter de eerste Ljouwerter stadsdichter. Dat die dichter ek met het Fries gereden is de jaren onder het nummer van zijn hoorn en werd in een vertolking van Capriol, maar dan als titel Frieske Pastorel.
Hoe treft het jetskes is het mij dat ik finaal in de dij te wandelen. Leven van, ik ben zo vrij om eindelijk rustig te handelen. Ik had die liefde zocht zo lang, de schaamte had mij in bedwang te zwijgen. Nou denk ik daarom mij mijn zang, die liefelijk te vrijen. Wolstel mij naar het woord, ik let die graag dan hoe het paard. Mijn hoofdjen, er is geen mooier op een rood, geen mooier die ik ken. En tuutjes hielden die, zo volle leeuwst als ik mij. Die brengen, ik zil ze die jaan te schrin met wij, want dat zijn zwiete dingen. Liefste wolstel mij keer, dan jou ik die de mooiste kleer. Mijn kansjes, graag wil ik die wansjes jaan, om diens neer witte handjes. Ringen mijn stintjes, ek dat kent als leeuwste nijdienst zin. Betinken, ik zal die jaan, want ik die min, heel mijn levenskinken. Daarom leeuw jou mij die hand, want dan ben ik heer van het land. Godinne, wie ik wens als geen pand voor mijn getrouwe minne. Van de groep Capriol, het stuk, of noemer, Frieske Pastorel. Nou hebben we Beert Vredeman hoorn, starter. En toen woest eigenlijk nog een persoon uit de Sontjende Eeuw. Eigenlijk, ja, wat het in het skienjocht zetten, hè? Ja, Willem. Na Vredeman en starter binnen wij nota onze eerste binnengeboren Fries. Dit oors, krijgelijk als starter, zelfs ik geen componist weer. Ik heb het over Gisbert Japiks van Balzert. Dat een dichter woorden maken op een al bestaande meldij wie in de Sontjende Eeuw heel gewoon. Bij een soort dichters uit die tijd vinden wij bij een pad van haar werk onjong dat het te jongen is op de wijze of stem of toon van het een of andere zangje. En wat Gisbert die, het opjan van 1, 2 of zelfs 3 wijzen bij zijn dichten, wat in zijn tijd, de Sontjende Eeuw dus, algemeen dien. Gisbert jouwt alles mooi maar 26 keer een meldijnaam op. Door het bestuderen van die meldijen is het ook mogelijk om inzicht te krijgen in de muzikaliteit van Gisbert. Die grut weer. Hij weer net om een nacht vastjonger in de Martinikerke van Balzert. En jet wij op het werk van Gisbert komen, eerst even wat over de tijd dat er in Libbe en zijn persoon. Gisbert is willelijk wat een oergangsfiguur van de renaissance naar de barok. De barok is de tijd van 1600 tot 1750. Gisbert leefde van 1603 tot 1666. Hoewel in de standjende en de eerste helft van de 18e eeuw de muziek hem nog voor het meeste pad aan het hof en in het kerk afspeelt, ontstaat er met dank aan het aannemende wolstoon van een burgerij een openbaar concertleven buiten de haven
en kerken. Er binnen een soort nieuwe muzikale ontjouwings in de barok. De opera en het orkest ontstaan en instrumentale muziek wordt overheerskend. Striekinstrumenten vormen de basis van het orkest en muzici tonen haar virtuositeit in het concerto. Er wordt ook prachtige solomuziek van klavier, luite en vioolskreun. Wichtige componisten uit de tijd van de barok binnen Monteverdi, Pachelbel, Purcell, Albinoni, Vivaldi, Telemann, Rameau, Bach en Händel. Ik ben alweer een skoft aan het woord willen en daarom wil ik als introductie op de persoon en het werk van Gisbert Japicx eerst een lied van hem jaren. Het had vooral bekendheid gekregen in de vertolking terug de Frieske oertroubadour Roel Slofstra. De titel is Bij het opgaan van de zinnen. Welkom vreugde van de vrood, het licht door de sterren. Grien te kroet en bloemen voort, mieter van uw jaren. Himmeluur die al oorsjocht, die us dauw en mist ontsjocht, die us veel bemielet, ja mij goud oorstreelet. Sjoch de nacht al ruffe vlein, mij zien brune vjoeken. Alle man die riest rein en begint ontloken. Die in het bloeg het schiddet uit, door de skip en keven wijd. Elk is drok in roeren, om zijn dwaan te sturen. Al het dier verhogen zit, rindvlucht klept en doezet. Brieskedet en boetewit, blaren bal het goezet. Einen guus in het wetter slurkt, het wilde vogel turelurkt. Leef in vrede en rusten, boete skelen lesten. Roel Slofstra, mij het noemer Bij het opgaan van de zinnen. En mij een tekst dus van Gisbert Japicx. Ja, dat was dus een tekst van Gisbert Japicx. En die weer op een traditionele wijze die het in de 17e eeuw al tegen bekend weer. Ik denk dat de wijze ook een soort harkers van dit programma Joert de Daai nog wel bekend voorkomt. Het is een heel soort zongen, dat lied Bij het opgaan van de zinnen. Lieke zal zijn, stien er bij 36 van Gisbert zijn teksten maar 32 verschillende wijzen aanjong. Grondteksten konden dan namelijk op dezelfde wijze zongen worden. De werken van Gisbert Japicx binnen in zijn tijd altijd zonder muzieknotatie uitjong. In de 17e eeuw is Gisbert zijn bondel Friese Riemlerijen 3 keer uitjong. In 1668, 1681 en 1684. Er wie dus na zijn deel in 1666 wel belangstelling voor Gisbert zijn werk. Oft en hoeveel uit die uitgeven zongen is, weten wij niet van. Pas in de 20e eeuw is het aanzet met het onderzoek naar de oorsprong van een wezen en verschijnen daar ik praktische uitgeven van. Riens Buitema joeg in 1937 bij Gelix koorsettings uit van de lied Welkom vreugde van de Wraad. Dat we niet kregen in de uitvoering van Roel Slofstra onder de titel Bij het opgaan van de zinnen. En O gloos, mijzelf gloosge. In 1939 verschenen 10 lieden van Gisbert Japicx 1666 naar haar oude wezen van piano bewerken door A. Comter Kuipers. Die componisten A. Comter Kuipers, daar komen wij in de ring van deze regen ook op waarom. Professor Dr. Jacob Jansen, had hem als eerste de zet om aan de hoorn van een 17e eeuwse sjong, luite, fluit en donsboekjes al die wezen systematisch op het spoor te komen. Hij had daarmee aan de gang geweest van 1940 tot 1955. In 1956 werden de uitkomsten van zijn onderzoek geer in de studie Gisbert Japicx Lieten. Op één plek dat Jansen net ter klarigheid kwam, had Dr. Bernard Smilde een orenmogelijkheid naar voren gebracht. Dat is bij wat Gauders het mooiste gedicht van Gisbert neemt wordt, Nachtreisbiljetten af Jungbede. Benamen op interne gronden zo'n neven Smilde tocht worden kennen aan een meldij van het Boheems-Duitse lied
Die nacht is komen, drin weer roeien zullen. Let us nou, in de uitviering van Camerata Trajectina uit 2003 is hartje naar dat prachtgedicht van Gisbert Japiks, De Jongbede. Van een cd van Camerata Trajectina, een cd vol met Gisbert Japiks liederen, dit nummer, Jongbede. Beert? Ja, wij zoeken nog steeds wel een Jongbeer in Nederlands avondgebed. Hè? Maar in die 17e eeuw schreven ze dat op deze wijze op. Te zorgende op een namen binnen van het trog Gisbert onjoene wiezen in alle gevallen 20 van Hollandse oorsprong, 6 komen uit Frankrijk, 2 uit Italië en 1 stamt uit Engeland. En van de wiezen dus die Gisbert ik verkaart staan ik 3 in Jan Jansson Starter zijn Friese Lusthof uit 1621. En wij hebben het er eerder in dit programma al over. Het nummer dat wij nou deze eerste uitsturing van Het Zilveren Wetter mooi besluiten, is daar een van. Dus een van die nummers uit het Friese Lusthof. Hartje naar mezzosopraan Netje Otter, begeleid door Johan Bijholt op klaversymbol, Broer Giesing op traverso en Wian Willemsma op viola da gamba in Gisbert Japiks zin Ontslein het. Stel
Van de cd Vreugde van de Vrood, met Gisbert Japiks Lieten, Ontslein het. En daarmee sluiten we deze eerste aflevering af van Het Zilveren Wetter. Een riege oer klassieke muziek uit en in Friesland wij. En we hadden het hoorn oer Jacques Vredeman, Jan Janszoon Starter en Gisbert Japiks. Drie personen die het vooral in de 17e eeuw een wichtige rol spelen hebben in de Friese muziekwereld. En zeker ook in die tijd. Meneer Oosterhaven, de begeerstaler van deze riege, dank u wel. Ik zou zeggen, we gaan op naar de volgende aflevering. Wij geven het dan nog, hè? Nou, ik neem nog geen namen, want dat wil ik eventjes van me horen. Maar we zullen in alle geval dan hebben over nog 4 componisten die in de tijd van de barok in Friesland werken of in Friesland haar opwachting maken. Dus van buiten Friesland kwamen om hier haar werk te maken of uit te vieren. Dus ik zou zeggen, wat dan? En dat al hier in deel 2.